Ze praten soms door de les heen. De meisjes die kibbelen wel vaak. De jongens zijn het heel erg druk. Een paar groepen van de Simmerskwallen hadden aankomende weken met skierdenklassen aan de slag geweest. Het docht nog blijken dat de band volle meer leert hebben in die skierdenklassen als vaak in de jaren niet mengde klassen. Ja, er wordt gewoon rustiger gewerkt. De jongens krijgen wat meer vrijheid in het bewegen in de klas ook, omdat ze dat gewoon wat meer nodig hebben. En de meiden kunnen heerlijk met elkaar rustig werken. We doen ook sowieso op zomerschool altijd veel beweegdingen in de klas. Maar meiden kunnen nou eenmaal langer stilzitten meestal. En in beide gevallen werkt het gewoon hartstikke goed. De resultaten in de skierdenklassen binnen zo goed dat ze bij de Simmerskwallen Takkemier alle klassen zal lesjaar willen. Maar wat vinden de band er zelfs van? Dan kan je je beter concentreren, dan is het minder druk. Oh, zullen we na school dit doen? Nog dit of dit? En dan soort mij dat bij het werken. Ik vind ook dat de jongens veel drukkerder zijn dan meisjes. Zou het beter zijn dat ze altijd maar apart in de klas zaten? Ja, dat zou eigenlijk wel goed zijn. Tevreden niet bij de Simmerskwallen en bij de band. Maar of dat budget dat het ook goed wezen kent voor het reguliere basisonderwijs? Ik denk dat het heel belangrijk is dat op het reguliere basisonderwijs dat je ook gewoon de dynamiek tussen jongens en meisjes hebt. Maar ik kan me wel voorstellen dat je misschien een aantal dagen in de week of bij een aantal lessen zegt van nou, we splitsen de klas op. En als er echt hard gewerkt moet worden of met leerdoelen, persoonlijke leerdoelen, dat je daarmee gaat zeggen van nou, we splitsen de klassen op.